Zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie ik leef. Ja, goedenavond allemaal. We gaan beginnen met de receptie voor onze prins Charles de Eerste en jeugdprinses Fleur de Eerste. We gaan beginnen met de sleuteloverdracht en die gaat verzorgd werden door de wethouder en burgemeester van onze gemeente Sittard-de-Lijn. Buitenwacht. Ben je nou serieus naar de klok aan het wijzen? Toch niet? Ja. Waarom? Schiet een beetje op. We hebben de hele avond de tijd. Ja, wij misschien wat minder, maar de rest heeft de hele avond de tijd. Maar een groot voorrecht is het om hier nu te mogen staan, dames en heren. En om een sleutel te overhandigen, want dat was voor mij, moet ik zeggen, een verrassing toen ik hier binnenliep. Maar dat doe ik met ontzettend veel plezier. Want het betekent alleen maar dat jullie een paar dagen extra lang vastelavond kunnen vieren, of niet? Ik kijk Jean even aan, ik denk, die gaat nu helemaal glimmen van trots. Natuurlijk. Want dat betekent dat ik hem aan jou geef en dat jij daarna hier in Sanderbout gewoon de baas bent. Dat ik niks meer te vertellen heb. Dat is de betekenis, hè? Er begint nu toch een beetje zweetdruppels te ontwikkelen hier op het voorhoofd, geloof ik. Maar dat geeft helemaal niks, dat komt helemaal goed. Ik wens jullie allemaal, en natuurlijk, jeugdprinses, daar is ze, Fleur. Jou moet ik denk, ik zat nog even achterin te kijken, helemaal over jou heen gekeken. Sorry. Jeugdprinses Fleur en prins Jean, ik denk dat jullie met z'n tweeën een geweldige vastelavond hier gaan beleven in Sanderbout. Samen natuurlijk met die Raad van 11 en samen met heel veel andere mensen hier in een van de mooiste wijken, dat zeg ik echt oprecht, een van de mooiste wijken van het mooie Sittard. De sleutel gaat komen en wethouder, onze stadsdeelwethouder Andries Houthakkers, die gaat jullie een mooi aandenken, met jullie bedoel ik Fleur en Jean, een mooi aandenken aanreiken, die je een mooi plekje thuis kunt geven en waar je hopelijk straks als de vastelavond voorbij is, met heel veel plezier aan al die mooie herinneringen weer terugdenkt. Daar komt. Goed. Zeker lekker. Jean, kijk eens aan. Alsjeblieft. Dat is een herinnering aan het Prinsje. Dat doet de gemeente. Vist hier. Dankjewel hè. Geniet. Succes. Mooi hè? Wethouder en in het bijzonder burgemeester, hartstikke bedankt. Ik maak platvallen, hè, heb ik gehoord. Zeker te weten. Ja. En vergeet het wel. Ik vond het ook ziek, vanmiddag, dat we het samen hebben doorgebracht. Weet je nog? Ja, weet ik nog. Ik denk dat is te vergeten. Referie, ik en de burgemeester die hier zitten. En door Gelijn en Bob en zei, moest het toch eens zien, Andy. Wat een geweldig grote gemeente dat we eigenlijk hebben. Hè? 3 dagen nodig voor overal te komen. Zeg, zo'n auto heb ik ook nooit gehad. Kom er het Sanderbout aan. Ik heb een rondleiding gegeven hier door de wiek. En de mens, door bij de brug, Zeenvergaat, zeg tegen de burgemeester, zeg, ik Zeenvergaat. Dan zeg ik, oh. Zeg, wat is dat? Ja, dat weet ik niet.
Maar bewijken? Dus ik, nee, bewijk niet. Ja, dat zal alleen voor de gemeente zijn. Wil je mensen hartstikke bedanken voor de felicitaties. We hebben een groot programma, dus Keer gedaan. En inderdaad hebben we een groot en vol gevuld programma. Andries die gaat nog even naar de sport. Ik ga nog een paar andere dorpen bezoeken in dit geval. Om ze daar ook een hele fijne vasteland van te wensen. En het was mijn grote eer om bij de 66-jarige Cool Club te mogen beginnen vanavond. Dank jullie wel. Dank u wel. Ben ik geboren, een zoekepje zo